Fred, na een prima pot tegen Ajax, hoe was de trainingsweek? Ja, nou ja, we zitten nu natuurlijk nog niet aan het einde van de week, maar we hebben goed kunnen trainen. We hebben wel herstelmoment moeten hebben na de wedstrijd tegen Ajax. Iedereen heel veel gegeven natuurlijk en ja, tot het gaatje gaan zoals het hoort. Maar we hebben goed kunnen trainen en ja, nu op naar Groningen. Je zegt het, hè, zoals het hoort, tot het gaatje gaan. Wat voor wedstrijd verwacht je in Groningen? Want ja, totaal andere wedstrijd natuurlijk. Ja, dat is natuurlijk wel altijd lastig om dat aan de voorkant te zeggen. Maar ik denk wel dat het twee ploegen zijn die, ja, die in ieder geval willen voetballen. Die ook beide strijd willen leveren. Ja, en uiteindelijk hebben we allebei de punten nodig. Dus ja, het wordt in ieder geval een echte wedstrijd. En in hoeverre is het lastig dat Groningen speelt heel veel verschillende soorten systemen om daarop in te spelen? Ja, dat is altijd wel lastig in de zin van dat je ja, op meerdere scenario's gewoon moet voorbereiden. En nou ja, dat hebben we ook vandaag weer gedaan. Dat zullen we ook morgen nog een verlenging geven daarin. En ja, dan moeten we ook gewoon zorgen dat we zaterdag klaar voor zijn. Je zei net al hè, dat de wedstrijd tegen Ajax heel veel energie gaf. Er zijn ook heel veel reacties hè, dat het bij de Sparta misschien wel anders was. Maar is dat iets wat tegen Ajax waar je op voort kan beduren? Een manier van spelen? Ja, maar nogmaals, en gelukkig heb ik dat net ook gezegd. Niet elke wedstrijd is hetzelfde. En de speelstijl van Ajax is natuurlijk heel anders dan die van Sparta, die voornamelijk de lange bal speelt. En dat je dan continu, als je daar druk op wil zetten, grote afstanden moet overbruggen. En dan speel je ook nog op kunstgras. Dat is natuurlijk toch wat anders dan een veld wat ja, zowel tegen RKC als tegen Ajax natuurlijk gewoon lekker nat was, soppig, waar je slijdings kan nemen, waar je tackles kan zetten. Ja, dan is al heel snel zo'n beeldvorming heel anders. Nou, ik denk dat zaterdagavond ook genoeg regen zal vallen weer. Dus ik ga ervan uit dat het weer zo'n wedstrijd wordt als tegen Ajax. Hoe is het met de fitheid van Mats en Freek? Want die speelden beide natuurlijk niet. Nee, Freek is zeer zeker ook ja, vanuit de voorzorg aan de kant gehouden. Was niet helemaal, helemaal fris. Ja, die heb gewoon vanaf afgelopen maandag ja, alles meegedaan, alles meegetraind. En dat ziet er uiteindelijk gewoon erg goed uit. En Mats is vandaag ingestroomd. Training volbracht, helemaal uitgetraind. Weinig tot geen reactie. Dus dat ziet er ook goed uit voor naar zaterdag. Dan moet je keuzes gaan maken. Want Derek Keun die moest tegen Anthony spelen natuurlijk. Tegen Ajax deed het goed. Ben je daar al uit? Ja, ik ben daar wel uit. Maar Zoals ik altijd zeg, ja, dat is niet dat ik al zeker twee dagen van tevoren een opstelling bekend maak. We moeten sowieso ook even afwachten of er morgen geen reactie is bij Mats. En ja, als trainer hou je met een aantal zaken rekening. Dus op die zaken lopen we niet vooruit. Er komen drie belangrijke potjes aan. Een reeks waarbij je punten kan halen. Dat kan natuurlijk elke wedstrijd, maar dit zijn wel drie wedstrijden met perspectief. Hoe zie jij dat? Is er dan een bepaalde druk? Nou ja, sowieso, we hebben het daar wel eens vaker over gehad. Ik vind dat we in die omstandigheid zijn dat we inderdaad wedstrijden moeten gaan winnen. Dat we punten moeten gaan pakken. En zeer zeker de komende drie wedstrijden, hè, waar je het met z'n allen over hebt. Maar ook in de wedstrijden daarna. Want ja, als je nu punten pakt en daarna niet meer, heb je ook een probleem. Dus we moeten gewoon van wedstrijd naar wedstrijd leven. We moeten die wedstrijden willen winnen. En we zullen aan het eind van de rit zien hoeveel punten we gepakt hebben. En dan moet het ook gewoon voldoende zijn.